Als zometeen komt mijn dochter van zo'n jaar of 18, wat verdenkt je in ons? Hij zegt... Papa zegt ze, ik heb een jongen aan de bar ontdekt achter een glasje bier, die wil met me trouwen. Wat denk je ervan? Ik zeg, ja, wat denk je ervan? Ik zeg, dat wil ik die man eerst zien. Nou, wat dat kwam zijn, jongens, hoor. Een spiekerbroek, een sloppen trui en bos horen, voor de rest niks. Toen zegt ze, hoe vind je hem? Ik zeg, dan mag eerst de gediend was wat u ziet, jongen, dat weet ik niet, schoen ik. Nou, ik zeg, dan zal ik je het wel vertellen. Ik heb op die hele vent niks tegen. Ik zeg, maar dat glasje bier aan de bar, dat zit me niet mee, hè. Ik zeg, als je meer raden volgt, dan doe je de man aan de kant, want dat is zo. Met dat bier drinken, ik zeg, dat wordt wel erger met tollen worden. En niet minder, neemt maar niet. Nou, weg met die man. 4 dagen later, toen houdt het spul weer gangs. Hij zegt, pap, zegt ze, nou heb ik hier ontdekt met een mooi confectiepakje, ja. Hij rookt wel verschrikkelijk, zegt ze, maar een keurige vent. Ik zeg, u niet meer in huis te komen, want dat rookt, dat stiet me niet aan. Ik zeg, dat wordt met tollen worden wel erger en niet minder. Neemt het maar niet. Maar als je dan meent dat je eraf bent, dan heeft het glad mis. Ze kwam verleden week, toen kwam ze met een in huis. Pap, zegt ze, dit is zo'n gezellige vent. Die rookt niet en die drinkt niet. We gaan zo mooi in de bioscoop, zegt ze. En als dan op de fietsie weer komt, dan stoppen wij bij ieder boompie. Armpjes in mijn nek. En met in elkaar aanstaande vriend. En mijn kusjes geven. Ik zeg, dan neem je die maar. Ik zeg, want dat wordt met alle worden wat minder. Niet erger. Mijn vader was vroeger een doodgewoon boerenknecht. Boerenknecht, meer was ze niet. Bij het best boer die zeggen wat. Maar de wifi zeggen van hem wat al die benen aan de krabbenkaart. Hij zegt, op de morgen zeggen zit hij aan tafel te eten. Ik zeg die boer, ik word niet goed. Niet goed, zegt die boer, wat me geeft eraan? Ik kreeg mij de ogen, zegt mijn vader. Met de ogen, zegt die boer. Hij zei, ja man, zeggen, want ik kan de boter op de stoet niet zien. Hij zegt, nou zeggen, dat kreeg je de morgen vroeg spekkel. En dus morgens zit ze weer aan tafel eten. Toen zei de boer tegen mijn vader, nou, hoe is het met de ogen? Finaal weer los in mijn vader. Hij zei, dus je kunt spek op de stoet zien? Ja, zei mijn vader, ik kan de boter nooit was het spek en zien. Maar mijn vader heeft toch nog gepresteerd voor mijn dochter van 2 peers boer te trouwen. Ja, vandaag en de dag zullen ze zeggen een boer van 100 koen. Dan stelt dat niks meer voor vandaag en de dag, hè. Maar dat is allemaal Rabobankwerk, hè. Ja, dat is zelfs zo slim vandaag en de dag. Vroeger dan hielp je de buurman wat melken en zo wat, hè. Maar mijn buurman ook, die heeft ook 100 koen, ook zo'n Rabobankstal, hè. Als het ware een bankmedewerker, weet je wat. En die moest een keer in de bruiloft, hè. Hij zegt, goed, zeg moeder nog vanavond oplusten. Nou zegt de vrouw, ga je met de buurman, die kan je wel even voor je melk. En fijn, hij en de buurman, als hij die mannen kan niet best doen, maar zelf ook 100 melk. En fijn, hij sloeg nog een paar buurten bij langs. Geen mensen die melken kunnen, hè. Nee, ze hebben allemaal zo'n grote stal, hè. En fijn, mensen gek in de kop, hij zegt, ik zal er wel eens even achterin. En die gaat op fietsie en regelrecht op een Rabobank aan, hè. Zegt ik voor die achter het loket. Hij zegt, dit kassier moet hebben. De directeur in eigen persoon. Nou, dan kwam de man aan, hè. Hij zegt, wat kan ik voor je doen? Nou, dan kan je kan in je weer zegt, mens, zou jij niet voor ons melken kunnen? Ah, zegt die man, hij zegt, hoe komt u daarbij? Zeggen, dan moet u niet bij mij zijn. Och, ik hoort wel, zegt mens. Ik ben ook een waardeloze kerel, zeg. Kun je voor 1 keer je eigen koen maar melken? Nee, het was vroeger zo, jongens. Als je dan boer werd en je had 8 koen, dan tel je niet met. Dan was je eigenaar van die 8 koen. En als je 10 had, dan was je een aanzien. En vroeger was het ook zo, als de boer hem melken kon, dan knupte de koen mooi vast en hij loopt zelf los. Maar als ze vandaag aan de dag hem melken kon, dan loopt de koen los en zit de boer vast. Rabobankwerk. En fijn,
Toen mijn moeder trouwde, weet je wat, mijn moeder was eigenlijk wel een beetje te krap en wel een beetje te min. Dat mijn vader moest eigenlijk een beetje in aanzien komen, weet je wel. Iedere vergadering die er in het dorp kwam, mijn vader in. Hoe vaker hij in een vergadering gaat, hoe rapper hij in het bestuur zit. En dan kun je met er niet afloeren, om mijn vader met de snuffer in allerlei bestuur te kiezen. Ja, hij zat in het waterschap in de boerenleenbank. Eén vrienden bij ons op dorp zat er niet in. Dat was de bond van Plattelandsvrouw. Maar hij zat er praktisch overal in. En toen moest er nog één klein klapse geven. En dan zat ook nog in de gemeenteraad, hè. Dat toen de gemeenteraadsverkiezing kwam, toen mocht mijn moeder was zoveel trammel aan, dat mijn vader kwam ook in de gemeenteraad, hè. En dan moet je dat even voorstellen, dat was vroeger hier bij ons vandaag aan de dag, hè. Als je vandaag aan de dag gemeenteraadsvergadering hebt, dan heb ze dat in paleizen van gemeentehuizen, hè. Dat had je vroeger niet. Dat had je vroeger bij ons op dorp niet. Dan hadden ze dat gewoon in het kroegje van Jans Dreekwart Mordi, weet je wel. En dan had je nog zo'n echt ouderwetse burgemeester uit de beurs staan. Die nam direct het woord, ook direct weer weg aan de secretaris. Voor de noodtoon en de reurbaar. Jans Kujeman. En dan kwam Jans Dreekwart Mordi. Wat zal zijn burgemeester? Klarement klopt. Hoe meer agendapunten, hoe vaker klarement klopt. Toen mijn vader de eerste raadsvergadering met me, toen waren er soms 13 agendapunten. Burgemeester nam direct het woord en de reurbaar. Jans Kujeman en dan kwam Jans Dreekwart Mordi. Zal zijn burgemeester, klarement klomp. Allemaal klarement klomp. En toen kwamen we bij mijn vader. Dan moet ik er even bij zeggen. Nou was mijn vader een man die dronk nooit geen alcohol. Die dronk niet aan als melk of just van orang-oetangs, maar hij dronk het. Maar dat was ook zo, als mijn vader bij zat, dan deur hem met, weet je wel, dan leurde hem nooit kennen. Klarement klont. Nou, toen dacht hij naar agendapunt aflopen was. En mijn vader dacht die keer klarement klont achter de knoop maar. Toen was in stemming van je hele holle hoorde moet maar in, hè. En verder ging je nu soms. En ik kom in ons en bij ons alles in volle lucht en die mogen nog op, hè. Goed, zei mijn vader. Dat is toen niet naar bed gegaan bent. Dat werd die skieren waren zeggen dat ik wel dag. Maar ik had je morgen vroeg al vertellen kunnen hoe dat aflopen is. Ja, zei mijn moeder. Maar het is bij ons lang niet goed, zeg. Het is bij ons in de achterhoes niet goed. Hoe, zei mijn vader, in de achterhoes niet goed? Nee, is het niet mooi nog lang niet. Want de rode kalle dat gisteravond geboren is, dat wil vanavond helemaal niet soep. Oh, de mijn vader zetten dan maar in de gemeenteraad zeggen van alleen het soep, maar... Ik was zo'n man van zo'n jaar of 18, wat verninkt je hem die slag? Kijk, ik mag al graag naar vrouwen kijken, hè. En dan mag ik al graag met mij die hoed. Ja, ik heb die hoed verdorpen bij met één hoedwest. 3 keer met hoedwest er ben ik nooit erin gehad. En toen komt ze me midden in de week, vlak overdag, op straat, komt ze me tegen. Toen zegt ze, zegt ze, je hebt de zondagavond niet meer in west. Ik zeg, nee, dat klopt wel. Nou, zegt ze, je kunt gerust wegkomen, want die dikke hond van hoe volk die ligt wel aan de kette. Ik zeg, ja, maar je vaart niet. Maar mans, mijn kameraad die zegt, zeggen, wanneer hij echt iets goed wil zeggen, en hij wil echt genoegelijk, rustig iets vreden zeggen, dan moet je met mij door de stad gaan. Hij zegt, maar dat is hier op dorp maar wat behalten zeggen met een oud stookhockey en een wagenschuur. Hij zegt, maar als je met mij door de stad gaat zeggen, dan kun je direct in de grote vuurkamer, in de grote voetjetult zeggen, branden wie met rozine midden op avond zeggen, moet je nog een op de oude fietsie, krijg nog sneker en de stoot met voor onderweg. Ik denk dat alle de wacht is met zo'n meid niks, ze hadden die grenzenstoot nog. Enfin, die eerste de beste zondagavond, die kwam af, die oude fietsje, die schuurde bovenop, trap hem zelf maar, en op hazen aan, hè. En ik kom er zo hazen in fietsen. En mans die hebben me al verteld, hij zegt, ze loopt er zat. En dat was ook zo. En ze gaat er ook veel langer mee als de kerels. Ja, maar ze zit beter in de verf, hè. De allereerste, de beste die ik vroeg, ik denk, ik wacht direct, ik wacht ook naar huis op.
Ik zeg, zou je het aardig vinden? Ik zeg, wij hassen niet even mee kuiten met z'n twee beiden. Nou, wat er is aardig gedaan. En wij kuiten hassen in. En wij hadden elkaar wat afgesteld, wat voorgesteld, wat afgesteld, weet ik het allemaal. Ik zeg, zo woe zijn gaan. Nou, ze prakken ze even toe dan maar, zegt ze. We kunnen op toe zijn van twee jongen. En die lui hadden een hoes. Knoet van winkel en die lui. Grote schoenwinkel. Portieke voor van hier en nog onder. Nou, fijn, ik denk, ik wacht nergens op. Ik stap er direct driest op de deur aan. Dus grip ze me bij de kielen. Zegt ze, wat mooi heb. Ik zeg, nou, kom maar even, zal het? Toen zegt ze, ja, maar de andere is stoppen, dan nemen wij afscheid in het portiek. Ik zeg, nou, mij, dan reken we dat de tweede is, we gaan dat schelen. Maar ik kan kletsen, maar ik wil afscheid nemen in het portiek, hè. En fijn, ik installeren mij mooi met een ruggen tegen de deur aan. 16 zoveel met de lummel. Nou, al misschien zo'n half uur, 3 kwartier, al wat in elkaar aanstaande vrienden. En dan ging de deuren met noodgang los, hè. En ik op sprong. Maar ik heb al liever dat ze zegt, we kunnen daar weer aan lopen, als we even klappen maar, hè. Ja. Het wist niet waar bij de kwaaie kop, hè. Hij zegt, meneer, ik zeg, oh, laat meneer maar zak. Hij had zegt, het is mij meer dan zat. Nou, had zeggen, dan moet je goed naar me lust. Dat mijn dochter een nieuws brengt, zeggen dat ik niks op tegen. Maar hij 3 kwartier op mijn bellen staat te drukken, zeg ik hoor. Nou, ik kwam Persimo ook nog voor het front en toen had ik er helemaal door, dan ga je al op. Dat hem lang verhaal kut te maken, ik heb in alle armoede het alle fietsje weer aangepakt. Ik heb er bovenop, daar gaat en weet ik kom er dan met Hazenbossie. En daar staat iedereen, barre, wat lelijk, hè. Mami Verdi is hier al iets in mij af zeggen, neem jij man lelijk het. Maar die moet een goede vandaag weer zeggen, schoonheid is vergankelijk. Ach, hij zegt, lelijk, dat blijft wel lelijk. Ik zeg, zussen, zullen jullie het aardig vinden? Ik zeg, als weet, Hazenbossie is in mijn kuit. Nou, dat is wel aardig dan, hoor. Wij kuit soort Hazenbossie in. Ik ben midden in het Hazenbossie. Wij hadden elkaar net bij die bekend gemaakt, toen zegt ze zo ineens tegen mij. Hoe wat, zegt ze, wat kreeg je een pin in de zit? Ik denk, oh god, toch geen meer in de stoel alweer. Ja, dan kun je nog wel om lachen, maar het werd zo slim. We zijn als de bosje vooruit gegaan. En ik heb er ook tolle fiets gepakt. En we zijn op twee zien hoes aan het trap. Eén drukken op een knop van de bellen. Twee zien mode deuren los. Ach, zegt ze, breng je mijn dochter thuis? Ik zeg, ja, maar het is niet de best. Ik zeg, maar heb je een geweldige pin hierin zit. Flinke moer weg, hè. Direct aan de telefoon, dokter erbij, blinde darm, ziekenhuis in, geen branden wie met rozijn. Maar 3 weken later, ik kreeg een brief van de vloer in de zolder. Ah, ik heb niet meer niet lezen, maar dat was ik nooit ster, hè. Maar het leest de regel niet. Kom aanstaande zondagavond om 7:30 bij het Hazenbosje. 4 minuten voor dit, wakker op. En even wachten, toen kwam ze draaien. Oh, en pelide dat ze was. Direct de voorbeentjes aan mijn nek. Hier een dikker en daar een dikker. Ik heb ze nog gelijk allebei er weer afstreken. Ik denk, die doe ik in de tabaksduur. Zeg maar, gewoon nog wat te smikkelen. En toen zegt ze, nou doe het gezellig over. Ik zeg, nou laat dat maar doen. En dan gingen wij. Zij aan zij, als de bos heen. Oh, ze loopt zo dicht tegen mij aan. Dan ga ik goed naar tegen. Want met de kielen nog als warm, hè. En wij gingen mooi als de bos heen. Soms hartstikke duister. Als het hartstikke duister is, dan kun je weinig zien. En wij zijn minder als de bos ziet. Zo niet zegt ze tegen mij. Nou wat, zegt ze, wat je zien we geopereerd ben. En ik denk, gaat dat. En ik nou mijn mama bij me, hè. Maar dan sta je, hè, met zo'n vreemdwicht, hè. Mami Verdi zegt altijd, je blijft hier in het verkeer afzeggen. Als je te gek wordt, doe de hand maar voor de open zeggen, dan loer me tussen de vingers door. En ze werd nog ongedurig op, ze zegt ze, wat zien we geopereerd bij jou? Nee, ik denk, nou, laat maar zien. Maar eerlijk, en gruwel met toe, hè. Dan zegt ze, ga met. En we lopen nog 300 meter, toen zegt, zie door die 3 verlochten ramen wel? Ik zeg, jou al. Achter die mensen, zegt ze, daar heb ik geopereerd.